Ik zit in de kindervriend. Ik ben al eens naar Spanje geweest. Ik woon in Kortrijk bij mijn mama en mijn papa met vijf. Ik woon in Bissum bij mijn papa met vijf. Ik ben al naar de zee geweest en op Schiermonnikoog. Ik zat in de kindervriend en ik zat bij Bart en Els in groep 5. Ik ben ook al eens met de klas met de trein geweest. We hebben een brief geschreven. Ik heb een hond. Ik ga naar de boer helpen, want ik hou van dieren. Ik werk buiten. Ik heb één hond. Ik heb één poes. En ze zwanger. Mijn lievelingsdieren zijn dolfijnen en kangoeroes. Volgende week gaan we naar de havens. Wij gaan de hele dag sporten. We zijn verhuisd met onze papa in Driekerkenstraat nummer 37. Mijn poes is gejongd. Ze heeft 2 kindjes, zwart met wit en rost met wit en grijs. Elke week gaan wij gaan zwemmen. Ik hou van dansen en muziek. Kan jij nog liedjes van vroeger? Woensdag heb ik 1 medaille gewonnen, 60 meter. Elke week. Ik kan niet komen naar het schoolfeest, want ik moet naar een doop. Het is zo koud buiten. Hoop jij ook dat de zon uitkomt? Ik ga gaan vissen woensdag met de schoolvleters. Ik speel graag met auto's. Ik heb 2 kinderen, namelijk een dochter Marie-René en een zoon Jean-Marie. Vroeger ging ik altijd op verre rijden naar Rusland en gans Europa. Ik ben niet naar de kermis geweest omdat ik ziek ben. Ik heb de zoon en ik mag niet buiten. We zijn nooit naar de havens geweest, dat is geen. Is het daar mooi? Wij zijn met 10 kinderen in een moeder, maar ik vind je een oude mevrouw. Ik heb 4 zussen en 6 broers. 2 broers zijn getrouwd. Wij komen van Kosovo en wij wonen al 5 jaar in België. Ik ga naar de brug. Dit is mijn zoon, de Recolettestraat 48. Te kort. Binnen een paar weken gaat mijn andere broer en mijn zus trouwen. Mijn hobby's zijn zwemmen, lopen, vissen, basketten, voetbal, keeperen, dieren knuffelen, PlayStation, tekenfilms, wandelen, fietsen. Ik ga feest vieren in juni. Gaan we naar Bellewaerde met de zoon. 8 oktober ben ik jarig. Ik ga morgen frieten en een taart krijgen. Mijn mama en ik en mijn familie wonen in België. Mijn mama is 6 keer geopereerd geworden in zijn buik. 2 kleine stenen uit haar dag. Ze komen om ons met een autobus aan huis. Hier gekomen krijgen we koffie met een koekje.
Later dan spelen we met de groep en ondertussen is het middag. Dan wat rusten en opnieuw wat spelen tot 4 uur is en terug naar huis. Met mij gaat het tamelijk goed. Ik ben nu 81 en kerngezond. Ik heb goed mijn verjaardag gevierd met getrouwde kinderen. Goed gebabbeld en gedronken en ook een stuk taart gegeten en wat babbelingen erbij. Ik heb ook feest gevierd bij mijn dochter, haar jongste meisje, haar plechtige communie heeft gedaan. Het was heel plezant, veel plezier gemaakt en vertaald tot rond 12 uur en terug naar huis. Tot later. Maria. Ik ga graag naar school. Ik heb 2 zussen. En mijn grote zus is 15 jaar en mijn kleine zus is 8 jaar. Ik heb een foto in mijn envelop gestopt. Nu ben ik blij, want het is heel warm. Ik ben kwaad omdat ze me uithaalden. Ik doe voetbal bij de SCW. Ik sta links. Ik doe voetbal omdat ik me niet verveel. Ik ga gaan zwemmen. Ik hou heel veel van dieren, zeker aapjes. Ik voetbal 2 keer per week. Ik doe ook soms golf, basket, tennis en biljart. Mijn lievelingsland is binnen alle landen. Hij komt naar het schoolfeest in de brug. Ik ga dansen op het podium, het gaat heel leuk zijn. Ik kan drinken en eten en lachen nog veel meer. Vandaag ga ik zwemmen. Ik kan een brevet van 800 meter doen en dat is heel veel. Ik heb ook veel proeven gehad en testen. Het is heel moeilijk, maar het is wel gegaan vandaag. Ik heb ook proeven gehad. Een groot schrijver ben ik niet, maar uw foto sprak mij aan. Mijn slordig schrijven komt uit de pen, maar mijn woorden uit het aard. Ik heb het moeilijk gehad over mijn ziekte te schrijven. Ze heeft mij niet belet van gelukkig te zijn. Bedankt voor de lieve briefjes die we van u mochten ontvangen op mijn schrijven. Mijn echtgenote en mevrouw Damien waren eveneens gelukkig voor het wederschrijven. Ik doe zwemmen graag en ik doe graag. Ik heb veel meegemaakt. Als ik het had geweten, dan had ik 1 kilo pannenkoeken aan jou verkocht. Als je gedrag eet. Ik hou van jou de mensen, ik heb daar respect voor. Ik heb een zus Maruska. Mijn hobby's zijn zwemmen. Mijn tv-programma's zijn de kampioenen. Ik kijk niet veel documentaires, maar mijn papa wel. Ik zie koers niet terug omdat ik moet wachten totdat ze passeert. Ik ben ook niet bang van spinnen. Als papa in bed ligt, dan kraakt het plafond. Ik ben bang van haaien. Ik heb vandaag een stomme rotte gehad. Vandaag is het niet leuk omdat ik aan het spelen ben. Maken ze ruzie waar ik niks mee te maken heb. Woensdag heb ik in Brugge gelopen. Ik was ieder tweede van 300 meter, 600 meter aan bal werd. Ik ga misschien naar Duitsland of met Brian naar Turkije. Ik vind de vakantie leuk. Als het mooi weer is, speel ik een onkruid doven. Ik kan niet voetballen, want er rijden veel auto's op straat. Ik heb in mijn straat geen vrienden.